Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben vandaag voor u het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat staatssecretaris Van Huffelen afscheid heeft genomen van de pers. Dat gebeurde vanochtend. Toen was er, zoals wel vaker gebruikelijk is, een digitale persconferentie met de Caribische leden van de pers en de staatssecretaris. Ze heeft daarin verslag gedaan van de laatste Rijksministerraad waarbij ze aanwezig zal zijn als staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties en Digitalisering. Ze gaf daarbij onder meer aan dat het akkoord dat Curaçao heeft gesloten met CARICOM om geassocieerd lid te worden is goedgekeurd. En voor de rest heeft ze teruggeblikt op de afgelopen periode als staatssecretaris. Ze deed dat met weemoed, maar tegelijkertijd ook met trots. Dus veel bereikt. En aan het eind van deze uitzending hebben we delen van die persconferentie waarin ze uitlegt wat er allemaal bereikt is volgens haar in de afgelopen periode binnen de koninkrijksrelaties. Meer getuigen gehoord in zaak Bucci. De rapper Bucci die is op Curaçao doodgeschoten op 9 december 2022. Zoals bekend zijn er 2 mensen voor veroordeeld. Jurendi C. en Christopher Z. Respectievelijk 22 en 20 jaar gevangenisstraf. Nu gaat Christopher Z. In hoger beroep. En gisteren werd bepaald door de rechter of er meer getuigen gehoord kunnen worden voor dat hoger beroep. Daar is toestemming voor gegeven. Dus nu zullen 3 verschillende personen zullen worden gehoord als getuigen. De mededader, Jurendi C., zal op 19 september worden gehoord als het hoger beroep plaatsvindt. Volgens de verdediging van Z zal daarmee een ander beeld op de zaak tevoorschijn komen. En de rechter heeft toestemming gegeven voor de verhoren. Akkoord met de Capridis Kliniek. Dat heeft de minister van Gezondheid, Natuur en Milieu, Javier Silvania, laten weten. Er is een akkoord met de Capridis Kliniek. Niet zo lang geleden gingen medewerkers de straat op. Er is al jarenlang sprake van een financieel tekort. En om dat te overbruggen gaat er voor de komende 2 jaar, 2024, 2025, bijna 7 miljoen naar de kliniek. En dat is om een overgangsperiode te overbruggen naar een periode waarin tarieven aangepast zullen zijn. Die zijn lang niet aangepast en de minister zegt dat de SVB momenteel lage tarieven betaalt voor het werk van de Capridis Kliniek en dat daardoor de kliniek niet uitkomt financieel. Dat geld is nu overgemaakt om te zorgen dat de Capridis Kliniek kan blijven draaien, maar er moet wel gewerkt worden aan het vaststellen van nieuwe tarieven. Corendon gaat Jet Air niet overnemen. Dat heeft Corendon laten weten. Op sociale media zijn de afgelopen tijd veel berichten verschenen dat Corendon een van de partijen zou zijn die interesse heeft om de vergunningen en daarmee de vliegroutes van Jet Air over te nemen. Maar Corendon laat weten dat dat volledig uit de lucht is gegrepen. Er hebben geen en er vinden geen gesprekken plaats over zo'n overname. Dat heeft woordvoerder Norman Servos namens Corendon laten weten. Opnieuw landbouw en veeteelt bij SDKK. De minister-president Gilma Pik-Pisas en de minister van Justitie Charlton Hato hebben hiervoor een akkoord ondertekend met de gevangenis, zodat gevangenen kunnen werken, ervaring kunnen opdoen met veeteelt, met landbouw. Dat was in het verleden ook al het geval. Dat is op een vervelende manier tot een eind gekomen. Maar nu zegt de minister, het is belangrijk dat de gevangenen iets te doen hebben in de gevangenis, waardoor ze bij terugkeer in de maatschappij verder kunnen. Dus als ze ervaring opdoen binnen landbouw en veeteelt, belangrijke sectoren voor Curaçao, dan zouden ze ook na hun straf daarin verder kunnen. Dus het is wat dat betreft een goed initiatief. En de ministers hebben aan het eind van de ondertekening zelf het goede voorbeeld gegeven door zelf iets te planten. Waardoor verder de landbouwteelt in ieder geval kan beginnen bij de SDKK. Eten in SDKK beter dan in Venezuela. Meer nieuws over de gevangenis. Gisteren was een Venezolaanse man van 38 in zijn hoge beroepszaak voor de rechter. En hij legde uit waarom hij ertoe was gekomen om samen met anderen te proberen drugs te smokkelen. De man werd op 24 juli vorig jaar met een ton marihuana en 3 kilo coke in een bootje aangetroffen. Hij is veroordeeld tot 5 jaar gevangenisstraf en is in hoger beroep gegaan. De man legde uit dat hij ingenieur was bij de PDVSA, maar zijn salaris was net genoeg om naar het werk en van het werk terug te komen. Dus hij hield geen geld over.
heeft 3 kinderen, een moeder met borstkanker en daarom heeft hij de stap genomen om drugs te smokkelen. Dat is niet gelukt. Hij zit nu vast in een gevangenis waar hij zegt dat het eten veel beter is dan zijn familie die in armoede leeft in Venezuela. Hij heeft gevraagd aan zijn advocaat om de straf te verlagen. Het Openbaar Ministerie heeft opnieuw 5 jaar geëist. De rechter heeft hem aangehoord en doet op 11 juli uitspraak. Dan was er gisteren de traditionele haringparty van Lions Club. Heel veel haring, heel veel uitjes. Sommige mensen met augurk. Er werd goed gegeten van de haring. En tegelijkertijd werd er geld ingezameld voor Fundación Duna Mucha Oman. Die organisatie zorgt dat 1300 kinderen op school op Curaçao, op 28 verschillende scholen, elke schooldag ontbijt krijgen. Dus het was een leuke bijeenkomst voor de haring, maar het geld dat ingezameld wordt gaat naar het goede doel. En dat is mooi om te horen. Even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want het College Financieel Toezicht heeft een bezoek gebracht aan Sint Maarten. En er is ook een brief opgesteld waarin duidelijk is geworden wat volgens het CFT de belangrijkste aanbeveling is voor het land. Namelijk om de begrotingswijziging voor 2024 zo spoedig mogelijk vast te stellen. Sint Maarten stelde de begroting van 2024 pas vast op 14 mei van dit jaar. En dat is bijna een half jaar na de deadline van 13 december 2023. Het College Financieel Toezicht maakt zich zorgen over de kwaliteit van de begroting. En roept het land op om deze zo snel mogelijk in overeenstemming te brengen met de normen van de Rijkswet Financieel Toezicht. Het CFT is al jarenlang, heeft het al jarenlang zorgen over het structureel te laat aanleveren van de vastgestelde begrotingen. En ook de kwaliteit is dus een probleem. Daarom heeft het CFT daar opnieuw op gehamerd. Tegelijkertijd wil Sint Maarten een lening aantrekken voor de bouw van een nieuwe gevangenis en onderhoud aan wegen. Maar, zegt het CFT, de papieren, de cijfers moeten wel op orde zijn. En daarom heeft het CFT verzocht aan Sint Maarten om voor 1 juli van dit jaar een ontwerpbegrotingswijziging aan te bieden die voldoet aan de gestelde normen. Andere punten van aanmerking, om het maar zo te zeggen, is dat het CFT vindt dat het belastingstelsel van Sint Maarten en de Belastingdienst moeten worden gemoderniseerd. Het is ook niet de eerste keer dat het CFT dat aanhaalt. Dan gaan we naar de persconferentie, meer een gesprek met de pers digitaal van vertrekkend staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Ze heeft zelf aangegeven dat ze met weemoed en trots terugkijkt en dat er veel bereikt is in de afgelopen 2 jaar. En ze geeft zelf een samenvatting hiervan. Dan voor wat betreft de landen, Aruba, Curaçao, Sint Maarten. We werken natuurlijk op basis van gelijkwaardigheid, eigen verantwoordelijkheid, respect en vertrouwen. Dat werd overigens ook wel genoemd in de persuitloop die we hadden vanochtend door de gevolmachtigde ministers. En dat zorgt er ook voor dat we samen hebben gewerkt aan het realiseren niet alleen maar van die onderlinge overeenkomst, maar ook
afspraken gemaakt hebben over de noodzakelijke hervormingen. Om armoede te bestrijden, om het onderwijs te verbeteren, om klimaatverandering aan te pakken, de rechtsstaat te ondersteunen en ondermijnende criminaliteit aan te pakken en natuurlijk ook die sociaal-economische structuur. Specifieke thema's nog die ik van belang vind om hier te noemen zijn natuurlijk de excuses voor het slavernijverleden. Heeft veel gedaan voor onze onderlinge relaties en de rehabilitatie van Tula op Curaçao nog als een extra element daarin voor Curaçao. Die onderlinge regelingen, daar heb ik het al over gehad. De afspraken die we ook gemaakt hebben over de herfinanciering van de COVID-leningen, waarbij dan ook een akkoord is gesloten met Aruba over het financieel toezicht, waar ik echt heel blij mee ben. En natuurlijk ook een oplossing is gekomen voor de ENIA-problematiek, die met name geldt natuurlijk voor mensen die op Curaçao en op Sint Maarten wonen. En verder zijn er grote fondsen ter beschikking gekomen, SDE++ en groeifondsen, die ook het mogelijk maken om verder aan de slag te gaan, de economie van de eilanden te versterken en ook in te zetten op grootschalige projecten op het gebied van klimaatverandering. Nou, denk ook bijvoorbeeld aan die overeenkomst die we onlangs hebben gesloten tussen het ministerie van Economische Zaken, hier Rob Jetten en Curaçao en mijzelf uiteraard om aan de slag te gaan met windenergie en waterstof. De staatssecretaris vertrekt. De nieuwe, meneer Zolt-Sabot, is al in de coulissen. Die heeft een hoorzitting gehad deze week, waarin hij aangeeft dat hij de banden binnen het Koninkrijk verder wil verstevigen, dat hij wil samenwerken. En we vroegen de staatssecretaris naar haar reactie over de opvolger, wat ze hem meegeeft en hoe ze kijkt naar zijn uitspraken bij de hoorzitting. Nou, ik wil u op de eerste plaats danken voor de inzet die u heeft gegeven aan de eilanden in de afgelopen jaren. Ik neem aan dat het afscheid toch wel moeilijk zal vallen. Maar wat ik wil vragen, wat is de boodschap die u voor uw opvolger heeft? Gaat u hem aangeven van werk daar alsjeblieft nog aan? Of is er in die manier een soort overdracht die u dadelijk heeft aan uw opvolger? Ja, er is ook een overdrachtsmoment en daar gaan we natuurlijk ook door de dossiers heen en mijn medewerkers en teams zullen natuurlijk ook helpen daarmee. Maar ik denk wel een paar dingen. Natuurlijk dat ik het heel belangrijk zou vinden om de goede relaties die we hebben opgebouwd en de openheid daarvan en die basis van respect en vertrouwen om die door te zetten. Om voor de landen ook vooral te blijven werken aan, want we hebben daar nu de fondsen en de middelen voor om te werken aan economische groei. Omdat die natuurlijk aan de basis staat van ook zorgen dat je in staat bent om allerlei, niet alleen maar die economische groei verder te stimuleren, maar daarmee werkgelegenheid te realiseren, armoede kan aanpakken enzovoort. Dus dat zijn een paar thema's. En voor wat betreft de eilanden in Caribisch Nederland is het denk ik ook vooral heel veel invulling en uitvoering geven aan alles wat we nu aan middelen hebben gerealiseerd. Dus we hebben nu er is genoeg, nou niet genoeg, maar er is behoorlijk veel geld voor de openbare lichamen om de taken te doen die zij moeten doen. En ik hoop vooral dat zij samen met ons daar invulling aan kunnen geven. Oh, we horen je nu niet. Ja, nog een keer. U heeft de beoogde staatssecretaris gehoord in de hoorzitting van de Tweede Kamer, neem ik aan. Wat vindt u van zijn uitspraken tot nu toe? Bent u daarmee gerustgesteld dat het goed gaat komen? Ja, er is een goede traditie in Nederland, is dat we niet onze opvolgers gaan recenseren. En ik heb overigens ook niet zijn hele optreden gezien tot nu toe. Ik zal hem waarschijnlijk volgende week of de week erop, op 2 juli is de overdracht ontmoeten. En dan hoop ik wat meer kennis te maken. Maar goed, ik heb wel 2 dingen opgepikt. Voor een deel natuurlijk op het gebied van de digitalisering. Maar als het ging om de eilanden, dat hij van plan is de relaties heel warm en goed en open te houden. En dat hij ook snel jullie wil komen bezoeken. En dat vind ik fijn om te horen. En dan gaan we naar Chili toe, want daar heeft een ernstig treinongeluk plaatsgevonden. Waarbij 2 doden en 9 gewonden zijn gevallen. Het was een frontale treinbotsing. 2 mensen zijn omgekomen, 9 anderen raakten gewond, waaronder 4 Chinese staatsburgers. Dat gebeurde donderdagochtend vroeg tussen een goederentrein en een testtrein. De trein was een van de nieuwe treinen waarvan de bouw was toegewezen aan het Chinese consortium Xifang. Dus er werd aan gewerkt.
ook daarom die Chinese staatsburgers. Maar de twee treinen botsten hard op elkaar. Het ongeval gebeurde omdat de trein die werd geraakt, de goederentrein van Zuid naar Noord reed met vracht. En om onbekende redenen werd het proefteam vanuit het Centraal Station niet geïnformeerd dat die andere trein eraan komt. Heel treurig, maar er zijn al mensen gearresteerd. Want de machinist en de verantwoordelijke voor het controle van het spoor werden gearresteerd wegens vermoedelijke onopzettelijke doodslag en ernstige verwondingen. Het is lang geleden dat er een dergelijk ernstig treinongeluk in Chili heeft plaatsgevonden. En er wordt nu verder natuurlijk aandacht besteed aan de mensen die gewond zijn geraakt. Maar ook om ervoor te zorgen dat dit niet nog een keer kan plaatsvinden. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Ik wens u een hele fijne dag verder. Maandag zijn we er weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.